Goeien, het is waasje, 3 december, dit is Bient. Maar Joen aan tafel, Jelle Hoekstra, hij is van het Historisch Centrum Ljouwert en hij is op zoek naar oorlogsfoto's. Squaldokter Aleid Westerveld vertelt hoe het oprukken van de haatloers en oren vervelende ziektes. En Anna Rinsma is krekt waarom uit Nepal. Is dat niet voor een la? Ja, Anna, ballon uitdelen in Nepal. Ik dacht dat je hem daar wie van een naaiatelier. Ja, nou, gelukkig ben ik een hele protte band. En als we die bliert kennen meidje, maar zei het simpel als een ballon, dan doen we dat natuurlijk heel erg graag. Oké. Weer op Zouder lezen nog foto's van Ljouwert in de Tweede Wereldoorlog. Het Historisch Centrum Leeuwarden is dwande een fotoboek te staan hoe die tijd en is op zoek naar die ene foto. Sneu, daar staat een speciale sammelactie. En Jelle, ja, daar heb je de helft van nodig van de meesten thuis eigenlijk, hè, hier van uw provincie. Want wat zie je hier nou correct? Nou, als je eerst in voorop stelt, er komt een mooi nieuw boek naar aanleiding van de bevrijding op 15 april. En daar zijn al heel soort foto's, maar wij zoeken toch ook nog wel weer wat nieuwe foto's erbij gaan willen. En eigenlijk ik een beetje hoe het duister libben. Daar zie je wel nog het meest nee. Ja, want het boek, je luidt ik een boek op tafel, een enorm boek. En Joop bent fotoarchivaris. En dan stel ik me daar zoiets van voor een grote tafel met al je foto's, honderden, duizenden foto's misschien wel. En Joop bent op zoek naar die ene foto. Nou, als je 100.000 hoe de oorlog, dat is al moeilijk natuurlijk. Maar je leidt inderdaad een voorbeeld van een boek, fotoboek oer 4044. En wij willen dus mee het Fries Verzetsmuseum in uw Lauwert meidje. En wat ik al zei, er is een soort materiaal, maar er zijn eigenlijk nog wel wat nijere, onbekende foto's in komen kennen. Dus we roepen eigenlijk alle mensen op om hun materiaal, wat ze mogelijk nog op het zolder lezen hebben, bij u te brengen. En wij zijn sneu hier, dan kunnen we het bezien, we kunnen het eventueel scannen. Dus wij hopen dat een soort mensen nog wat hebben. Ja, maar is er nog een soort onbekend fotomateriaal, denk je? Nou, als je het laatste maand of jaar nou zo wat we toch wel krijgen, dan is er soms meer dan je denken. En mensen gaan soorten op zolder lezen. Maar ja, onbekend denk ik. Dus dan zoek ze, beginnen ze zal erop, zo nog eens in die hoeken. En waar wit, vind je nog zo'n mooi kistje met prachtig materiaal erin. Ja, want dat kistje, daar komen we aan op. Want er is in je foto, dat komt echt uit het Verenigingslippen. En dat wie een voetbalclub, een Joodse voetbalclub uit Ljouwert. Dat klopt. Dit is de foto. Ja. En wat is het verhaal daarachter? Nou, dit is een foto van een voetbalclub Achtdoet. En Achtdoet is in 1926 hier in Lauwert oprichten. En dit zijn dus alle Joodse inwoners van Lauwert. Het is een grote gemeenschap eigenlijk. Meer dan 700 mensen wonen hier. Dus het is een grote vereniging. Zien zelfs op een gegeven moment fjouwer senioren elftal. Dus dat is een bloeiende vereniging. Ja, en het trieste van die foto is natuurlijk dat zien van die 12 mensen de oorlog net oorleerbaar. Die ben in Auschwitz en Sobibor vergast. Ja. En die foto die Squadlien nog opdoet? Ja, nou, als je die ziet in een bijzondere collectie van Venno Schouwstra. Venno Schouwstra is een bekende journalist hier in Lauwert. En die hier een eigen blad wat eruit joeg. Het kleine krantje, vrij bekend hier in Lauwert. En die hier prachtige foto's in die verzameling. En die verzameling hebben we ouder hier kriegen. En die ziet ik deze mooie foto in, dat klopt. Ja. Ja, het is een kwestie, denk ik, van op zolder zie je is een kost hier met mooie laadjes. Ik denk van zouden of het in zitten kennen. En we lezen de kleine beetje foto's. Maar hier zit bijvoorbeeld een hele collectie negatieven in. Hè? En dat is ik wel. Dit is negatieven van Sint-Nicolaasfeest in 1943. En dat is natuurlijk wel een mooi materiaal. Ja, en daar hopen je eigenlijk op. Ja, dat zijn de pareltjes eigenlijk. Klopt, heel wel. Maar is het echt ziek je naar je spjelt in een heerbeeld? Nou ja, eigenlijk wel. Maar we hopen toch echt dat er nog wat mensen binnen die wat bijzonder materiaal hebben. Ja, want we lieten nog even wat foto's voorzien. Ja. Want je hebben echt nog foto's gekregen, net als mij, van de huid van Diederik Samson. Dat klopt. Ja. Diederik zijn huid hier een fotoalbum. En dat is trouwens net deze foto. Maar daar is helemaal niks. Maar die hier een prachtig mooi album met mooie foto's. En daar zie je een serie van een stuk of 12 in de oorlog, de bevrijding mag ik zeggen. En die is buurswest. Nou, en dat is ik zo'n verhaal. En die wordt album eigenlijk nog net kwijt. Hier nog wel een emotionele binding mee. En dat snappen we heel goed. Dit is wel een foto eruit. Ja? Hier zie je dus dat collaborateurs opgebracht worden. Dit is de wagen hier in Lauwert. Prachtige foto. En dit soort foto's zie je wel elke keer nog. Dus meestal, had je nog wat
kom langs. Maar dit weer inderdaad de heid van Diederik Samson. Ja, de privécollectie van de familie Samson. Nou, dat is Klopt. echt wel bijzonder, Ja, toch? heel bijzonder. Ja. Maar aan het sneuren is dan die inzamelactie. Verwacht je nou eigenlijk een soort respons? Nou ja, het moet altijd wat moeilijk, hè, inscorten. Maar ja, Joert waar ik toevallig nog bellen terug een man die Lauwe die hier nog een foto van zien. Ja, als een jonkje zie je hier in de Oosterstraat. Nou, ik zei, koop het joh, sneu en komen. Want het doet net al in een album wezen. In je foto ken ik al heel bijzonder wezen. En kleurenfoto's ben echt heel bijzonder eigenlijk, ja, hè? die ben er al bijna net. En bij mij is het denk ik een beetje gelukkig prijzen dat wij een peer hier van ingenieur Pieter Stallinga. Ja. Dat weer de makker van deze foto. Die werden aan de Grense Street bij. En die hier een prachtige serie kleurendia's. En die hebben we gekregen. En nou ja, je ziet het, hier komen de Canadezen, steeds maar op 15 april 1944, Leeuwarden ben naar in. En dat is een geweldige vondst. Ja. En die er zullen een fix aantal van die mooie foto's in het naar je boek komen. Ik hoop het van jou. Takom sneunt een beetje van 1 uur en 4 uur. Dan kun je de foto's inleveren bij het historisch centrum in Ljouwert. Aansen een reportage over de gastvrijheid van Gasteloon. En dan hebben we het over de tijd dat de Molukkers opvang waren. En er werd thuis net zaten van, wat bidden die mensen raar of zo. Nee. Dat wie gewoon zo. Ja, ze bidden. Ja, prima. Ja, het is de schrik van Els huishouden. Als een van de bijen luzen krijgt. En dit is net meer alleen de geval behoren op de basiskwal. Nee, opvallend genoeg is het heel tijd vaker ek raak op de middelbare skwallen. En er zijn meer nieuwe fenomeen die de kop opsteken. Zij is de mond-, voet- en handziekte, maar een opmarsdwande. Heegt hij het voor een consult van skwaldokter Aleid Westerveld van de GGD. Nou, wat een introductie. Nou, ik vind het fantastisch. Ja, toch? Ja, ik krijg Nou, er haast joek ervan. Ja, echt weer. U is eindredacteur, denk ik. Ja, ik bracht van de morgen de band naar Squalata. En toen zeg ik even om je heen. En er waren weer 3 band die wien er net. Is het echt weer een beetje de drokte eigenlijk? Binnen een soort meeste muziek? Nou, dit is de tijd van verkouden en snotterig en dat soort dingen. Ja, Ja. dat hij een soort op dit stuit. Hè? Ja. Dat is algemeen bekend. Begin van de winter. En dan zeggen we al, zitten we met corona en dan zeggen we altijd, het heerst. Ja, Toch? precies. Het heerst. Het heerst. Het heerst. Maar goed, even wat oors. Want er is mond-, voet- en handziekte. Want jou hebben over Jim hebben we een telefoonlijn, hè, meestal een bellen. En die zit maar stip op nummer 1. Meestal een bellen der uur. Nou ja, dit principe komen bij de afdeling infectieziektebestrijding van de GGD wij. Die kan bellen worden, trouwens mensen die het vragen over infectieziektes en hoe daarmee om te gaan. Nou, en dat blijkt dat de laatste 4 maand hebben we meer vragen horen dan daarvoor over hand-, voet- en mondziekte. Ja, want ik heb er eerlijk zo nog nooit van jet. Nee, de wat meeste mensen- is het? Het is een virus en dat virus dat jouwt blaasjes in een moelen en in de palmen van de hand en de voetzool. Dus daar komt echt de Dit is namen deze bij. foto. Ja, Oké. ja. Nou, op zich is het alweer vrij onschuldig, maar je kan wel voorstellen dat het vervelend is. Want dat die blaasjes kapot gaan, dat zeer. En dan wordt eten en drinken wordt een probleem. En daarom is het voor Lietse poppen toch wel iets, wat vervelend wezen kan. Maar is het echt vooral een virus wat voorkomt bij Ben of echt bij volwassenen? Het kan ook bij volwassenen voorkomen. Het is meer zo, die ben op squallen in een peuterspeelzaal, et cetera, meer bij elkaar. Dus als een bandje wat had, dan draagt hij dat sneller oor op orenbandjes, want preventie, dat had een heel soort te krijgen met hygiëne, handwasje, skinwezen, voordat je eten gaat, gebruik van het toilet en dat soort dingen. Nou, dat haalt Lietse bandjes nog net zo goed voor de bril. Dus daar is de oerdracht van dingen is makkelijker dan wanneer je op een kantoor werkt met orenmeesken. Want dan hoop je dat die wel wat meer hygiënisch Ja, daar moet je er maar op hopen. Hè? Nou Dan ja, moet je- dat is maar het ook want, niet. hoe kom je erom? Het komt dus vooral toch hygiëne. Je moet eigenlijk gewoon goed je hand wassen. Je kan het oordragen toch hygiëne, elkaar te besmetten. Het kan echt gewoon toch hoesten en elkaar aanraken, dat soort dingen. Er verschillende manieren waarop je virussen en bacteriën van de ene meesken naar de andere meesken kan opbrengen. En hoe kom je er dan weer vanaf? Nou, een heel protte virussen die wordt toch het lichaam zelf weer bestrijden. En daar kom je
uit hemzelf gaat het wel weer oer. Want dit is echt best een foto hè, van, Ja. dit, van mond, Ja. voet en handziekte. Ja, dat ziet er heel akelig uit. Ja. Dit Ja. zal dan wel de mondvariatie Ja. variant wezen. Klopt. Ja. Maar goed, hoe kom je er vanaf? Te zorgen dat de oordracht stopt. Hè? Dus heel goed, handwasje. Ik neem dit altijd mee als ik op squalen werkje. Van als ik het ene bandje jongen, even dit op een hand voor het volgende bandje. Want ja, je bent zelf ook wel eens wat verkouden of snotterig, dus dat wil je net oordragen. Ja. Nou, en dat is eigenlijk bij de meeste infectieziekten zo. Hygiëne. En daar kun je een heel soort mee doen en een heel soort verspreiding van dingen ik mee voorkomen. Dan de luzen. Ja. Want wat voor mij nij is, het is net alleen nog meer op de basiskwallen. Het is echt vooral op de middelbare kwallen. Nou ja, dat is een opvallend fenomeen. Het wie altijd zo, de onderbouw van de basiskwallen. Daar heet je altijd gauwers luzen. Die mensen die wat jullie bij elkaar, die zitten dicht bij elkaar. Luzen die rennen van de ene holle naar de oren. Het blijkt net zo te wezen dat ze via de klem bijvoorbeeld oorrennen. Dat dachten we altijd wel. En hier van die luzenkeepjes op squallen. Nou, dat hoeft eigenlijk net meer, zei het RIVM. Want het toch blijkt dat dat net echt een vorm van oordracht is. Maar de holen bij elkaar wel. Ja. En wij denken, we zeggen het nou wat meer op een middelbare squallen ook, dat het misschien te krijgen had met de social media. Dat de ben Met social te media? jaren zo op een telefoontje zitten te zien. Oh, oké. Ja. Dat herkent je ook, Anne? Kan ik me wel iets Of, voorstellen. of die een selfie maatje, nou met de hond zien we Nou, gewoon. precies, ja. Ja, dat Ja, dat had toch, ja, maar dat verhoring in gedrag te krijgen, denken wij. Het laatste punt wat ik nog eventjes erbij pakken wil, dat is kinkhoest. Ja. Want die zit echt in die top en meestal een soort oerbelje. Ja. Want hoe is dat te herkennen? Het is een droege... Kinkhoest is, nou ja, de naam zei het al, heel lang hoesten. Dat kan heel lang doorgaan, maanden, weken. En wat kenmerkend is voor kinkhoest, dat is een bepaalde manier van hoesten behaast. Na het hoesten een hele piepende inademing. Zo van, dat. Ja. Nou, dat komt met name nachts. Mensen die liggen de hele nacht te kuchen en hij te mem, die ben ik wekker. Dus het is alweer heel vervelend. Kinkhoest, dat kwamen ieders 12 verlien. Een heel soort voor in Friesland. Hier hebben we 400 nog wat meldingen van bevestigde kinkhoest. En dat wie in de rest van Nederland extra. Nou, de laatste 2 jaar is het weer wat minder, maar dat gaat ook altijd zo op en del. En wat wel lastig is bij het verhaal kinkhoest, iedereen wordt even gevaccineerd. Maar het toch blijkt dat kennelijk het virus wat veroorzaakt, dus het vaccin wat minder goed beschermt. Dus daar is het RIVM. Ik ben rond aan het nadenken van, moeten we misschien oudere mensen ook nog eens een keer vaccineren in de kinkhoest. Nog een tweede keer. Nou, het wordt wel heel vaak dingen. Als baby krijg je het 4 keer en dat je wat ouder bent ook nog een keer. Maar misschien later als volwassene ook nog eens, want het komt toch weer wat meer voor. Ja, en eigenlijk zeg je ook van hygiëne, dat is eigenlijk de basis. Hè? Daarmee kun je een heel soort Ook voorkomen. bij kinkhoest, want dat hoesten, die virussen, die komen dan terug die lucht weer bij hun oren te Ja. wonen. Ja. In Ries is er een heel soort te dwan. Hoe de mogelijke komst van 400 asielziekers naar het dorp, maar nog geen 200 inwoners. In Bient zullen we deze week naar de gastvrijheid in Gasterloon. Gasterloon, prachtig stuk van uw provincie tussen Mar en Klif. De Zoongroen is gastvrij voor de toeristen, maar ik in de opvang van vluchtelingen had Gasterloon een bijzonder verliezen. De Belgen, de Molukkers, de Joodse onderdoekers, alle jaar vonden ze hier haar plak. En nou mogelijk de asielziekers in Ries. Vraag is of Gasterloon altijd dan sa gastvrij west had, of dat er orenfactoren een rol spelen. Van 1954 rond 1969 zitten in Gasterloon de Molukkers. De Molukkers moesten vlechten nadat Indonesië onafhankelijk was van Nederland. De islamitische Ambonezen woonden net bij de christelijken en kregen haar eigen plak op de Wildemerk in Gasterloon. Hier, zodat je dan de was kon hangen. Vrouw Postuma ziet op een mulo naast het Molukse famke Rubani. Ze herinnert haar vooral het mooie zwarte hier en dat ze zo goed douchen en jongen koeën. Het contact in het bleun, maar de tijd met de Molukkers had wel wat achterlitten bij vrouw Postuma. Dat er verschillende mensen binnen.
van verschillende kleuren, verschillende godsdiensten. En dat uiteindelijk dus geen probleem hoeft te wezen. Auke Hielkema leerde op het kamp nasi eten. Hij had een bot verdjup in de skiertnis. Verzet in de komst van de Molukkers wie de doedestiet net. Toevallig weer er in Gastelaan, midden in het bos, weer nog een complex wat gebruikt weer in de Tweede Wereldoorlog, wat leeg stond op dat moment. Daar weer na de oorlog weer daar de NSB'ers en de familie daarvan opvangen. Dus dat kamp weer er. En ja, wij konden het dan makkelijker heen. Hè? Dan als je een sluiten gemeenschap hadden midden in het bos, werd die mensen een plak vinden komen. De tweede moskee van Uslaan kwam in Gastelaan, bij de islamitische Ambonezen. De eerste stond in Den Haag en de tweede kwam hier. Dus, maar er werd thuis net zo van, wat bidden die mensen raar of zo. Nee. Dat wie gewoon zo. Ja, ze bidden, ja. Net als Hielkema is het ook de omjouwing die te verzwaren dat mensen hier gastvrij binnen. We hebben natuurlijk een schitterende omgeving, een schitterende natuur. Ja, en wat dicht bij de natuur wijnen en leven. Nou ja, dan is het al wat meer, dat is er wat rustiger van wusten. Omjouwing dus en de Saangroen. Zo'n zon is wat lichter hè, en wat luchtiger. Dat is zwieren klaar, daar kan ze moeilijk uitkomen. En daarmee ben je dan weer bij de beginvraag. Is Gastelaan gastvrij of speel je er orenfactoren? Ik denk dat de autochtone Gastelanders, om het samen te zeggen, dat die erg gastvrij zijn. Nou, dat hoop ik. Ik weet het natuurlijk niet zeker. Ik ben natuurlijk ook een soort gepensioneerd en zulke toestanden. Die denken wij gaan in een gastland aan voor de rust en voor de vrede en voor alles. En dat ben ik toch ik wel, nou ja, toch heb ik het idee dat die er toch wel achter zitten, die op het ogenblik dus toch wel zoveel bezwieren maatje. En morgen meer hoe de gastvrijheid van het Ries van nou. Minne werkomstandigheden, 4 fot van Hardenheid en Mem. En dat van maar een beetje centen. Zij shot het libben van een soort jonge famkes in Aziatische landen eruit. Grote kleermerken werden oproepen, geen zaken met het wan bij deze malafide fabrieken. Rinsma Fashion van de Gediek had zo'n kwart een eigen naaiatelier in Nepal iepen. Of wil dat eigenlijk wan? Dat mag ik zeggen, Anne. Dat beschrik waarom uit Nepal. Ja, hoe wie het er? Ja, heel, heel bijzonder. Dus ongelooflijk was het mij maken er. Dus als Rinsma zijn hier we de weens om iets te doen in de ougelegen gebieden van dat land. Dus toch juist hoe ougelegener, hoe minder werk er eigenlijk is. Maar als het er dan is, dan is het wel heel hoors. Ja, maar dit is hier light Nepal dus, hè? Bob India en onder Rusland. En we hadden ook nog een filmpje van Nepal. Er zijn beelden die je zelf maken hebt. Staat er maar in, jongens. Kunnen we even zien wat dat is? Want wat zien we hier? Want dit zijn eigenlijk de leefomstandigheden van de Misking daar. Zo leven ze daar. En hier deelt dus ballon nu onder de plaatselijke bevolking. Ja, we hebben een gedeelte van de vrouwen die straks in het atelier komen te werken, hebben we bezocht. En de band hebben van nu al een ballon gekregen. Ja. Maar lees nog even uit. Wat hoort het project precies in? Ja, nou, het project is een vrouwenproject wat eigenlijk gebaseerd is op een stukje kennisoverdracht. Onze contactpersoon in Nepal, die bent in de Headstead, maar die het in Japan, dat is het zuidoosten van het land, daar komt hij bij. De groen van zijn overleden mem het hij schonken aan het naaiatelier om iets te doen voor die omjouwing daar, waar eigenlijk zo weinig werk is. Daar worden straks 40 vrouwen opgeleid tot naaister om eigenlijk te zorgen voor een eigen inkomen. Want wat nou een hele hoop just is dat vrouwen toch noodzaak binnen om naar de stad te lopen. Nou, in dit geval is dat gewoon 14-15 uur reizen in een bus wat organisatie nog hiervan verongeluk is, wat gewoon absoluut net veilig is. Ze worden daar vaak onderbracht in huisjes, eigenlijk hutjes die van de werk jouwen binnen. Dus waar eigenlijk ik nog sprake is van uitbuiting. Nou, en wij zijn gewoon een heel gering salaris moeten werken. En we hopen juist om op het platteland ook iets te beginnen. Dat we
op die manier kunnen bijdragen aan een stukje meer welvaart. Of in ieder geval bestaansverbetering van die misking daar. Ja, daar stuk wat foto's maken vanzelfs. Dit is al je daar in Nepal. Dit is het atelier. Het gebouw stiert. Dit weer tijdens de openingsceremonie. Die Hintse vanwege uw komst die op die datum plant. Maar het is dus al iepen, het hele atelier, maar ik zag nog helemaal geen naaisters. Nee, klopt. Dit is het atelier. Zo stiert het nou. Het gebouw stiert. Wat er de komende maand gebeurt is dat eigenlijk alle naaimachines erin komen. De vrouwen die moeten eerst een opleiding genieten, zodat ze in staat binnen om een bepaalde kwaliteit te naaistreven. En op die manier wordt het de komende 2 maanden eigenlijk al in gang gezet. Ja, en de kleding die ze daar maken, die is dan uiteindelijk hier net in Nederland te koop? Nee, primair is het echt gericht op opleiding van de vrouwen. Van de vrouwen, je moet eigenlijk 6 hebben we hier in Friesland. Het opleiden van de vrouwen inderdaad. En daarna wellicht dat het ook in Nederland te krijgen is. Maar eerst is het puur voor de lokale markt. Ja, want oorleding is vanzelfs, er binnen de misstand, oorleding van het project, de misstand in de grote fabrieken. Meestal die het inderdaad uitbuit worden, grote kleermerken, hel je dan heel goedkope kleding waai en verkeep je dan weer volle judder. Heb je er zelfs echt wat van zien, hoe het eigenlijk die misstand? Nee. Hebben we in Nepal net zien. We zijn puur op platteland geweest, dit gebied. En we hebben net bij geen fabrieken verder in de Hedstad bezocht. Ja. Maar waar is die verantwoordelijkheid? Is dat nou eigenlijk de verantwoordelijkheid van de winkel? Of is dat eigenlijk een beetje de verantwoordelijkheid van de consument? Ik denk dat het de verantwoordelijkheid is van ons allegaar. Ik denk, het is een soort van vicieuze cirkel uiteindelijk. Hè? De consument bepaalt de vraag. De leverancier of de winkel, die heeft het aanbod. Ja, die speelt het in op de vraag. En is maar toch natuurlijk. Want je zit op een gediek en je bent een gerenommeerd bedrijf. Maar ga je hem kleren uit Bangladesh of uit Nepal? Waai? In principe hebben wij wel kleren uit Bangladesh zijnde, absoluut. En hoe weet je dan dat die omstandigheden daar goed zijn? Nou, wij hebben afspraken bij leveranciers. En wij gaan er gewoon vanuit dat die leveranciers hun verantwoordelijkheid daarin dragen. Dus die moet je eigenlijk vertrouwen op de blauwe egen? Ja, want je weet het natuurlijk nooit heel zeker. Keurmerken, organisaties die daar controles op uitoefenen. En het is wel een stukje vanuit de maatschappij van op het moment dat wij willen dat we het net met die misstanden daar net binnen, wat nou dus heel duidelijk de laatste tijd naar voren komt, dan weten ze dan pas kan er iets verhoren in dat soort landen. Nou ga ik mooi naar de winkel en dan wil ik een nieuwe broek. Ja. Hoe herken ik nou dat het goed is of net goed? Waar het waar komt? Ja, hoe kom ik daarachter? Ja, in principe, er staat altijd, we zijn in Nederland verplicht om de uitkomst aan te gaan, in welk land het geproduceerd wordt. Maar ik in die land ben zo ontzettend volle verschillen. Dus het is net Antian. Er staat vaak wel in als het van een Fair Wear Foundation, of dan staat er een keurmerk in. Een Fair Trade? Fair Wear Foundation. Fair Trade is een algemeen keurmerk. Fair Wear is weer een speciale organisatie die zich daarvoor inzet. Even simpel zijn, maar. Maar als dat erin zit, dan kijk ik hem gewoon bij een gerust hardkeepje. Ik hoor, tenminste, als ik even puur over Rinsma praat, bijna al onze merken die zetten zich er al voor in. Die hier iets meer als de oren. En ze willen, omdat het gewoon een heel ontransparant iets is, omdat het Safir geproduceerd wordt eigenlijk. Ze hebben de arbeidsomstandigheden wel in orde. Is er misschien iets met de milieuvoorschriften, dat er nog een bepaalde uitstoot is. Daar willen ze zich nog net helemaal aan aan. Dus vandaar dat ik leveranciers daar voorzichtig mee binnen. Okay. Maar er wordt ontzettend hut aan werken. Ja, nou, wanneer je dat diepen? Volgende maand. Volgende maand? Ja, maar in principe, officieel op de foto's te zien wie het is al officieel iepen. Ja, maar de naaiers die komen dan takken in december en dan per 1 januari worden de eerste kledingstukken daar makken. Ja. Oké, een heel soort succes daarbij. Tegen dank alle drie ons Safir. Morgen dan is Binte Verzels weer. Dan onder andere omtekend van de Heek om Ljouwert. Want de eerste plan die binnen al van tretjen hier verlien. En nou is de dik zo goed als kleer. Daardoor morgen meer. Van nou in elk geval nog een hele gezellige dag.